De RCN, Unit SZW, is degene die dus deze regeling bepaald heeft en gemaakt heeft. En die dus ook verantwoordelijk is voor de uitbetaling. Maar ze hebben ons, Accesso, gevraagd om te helpen met het medische deel. Het is een heel traject wat we hier dan gaan doen, wat hier allemaal gebeurt. Eerst kunnen de ouders zich hier aanmelden. We hebben een aantal collega's die gespecialiseerd zijn om zich even te helpen met het invullen van de vragenlijst als dat nodig is. Maar de ouders zullen, of de verzorgers, zullen een uitgebreide vragenlijst moeten gaan invullen waarin ze vertellen hoe de situatie met hun kind is. Dus wat hun kind precies heeft en wat voor zorg hun kind nodig heeft. Vervolgens komt die vragenlijst bij mij en ik ga checken of er inderdaad sprake is van ziekte. Er moet wel echt sprake zijn van een ziekte of een aandoening. En zodra dat het geval is, ga ik een groep van een aantal zorgprofessionals vragen om de definitieve beoordeling te doen. En dat wordt op 10 punten bepaald. En dat zijn onder andere dus de hygiëne. Kan een kind zichzelf wassen? Kan een kind zelf eten? Kan een kind praten? Is een kind zindelijk? Is het in staat om gewoon zonder toezicht buiten te spelen? Of moet het de hele dag met van alles geholpen worden? Dus in totaal 10 punten. Ik ben er vast een paar vergeten. Maar daar moet op beoordeeld worden. En dan gaan we kijken hoe de score is. En afhankelijk van de leeftijd van een kind kunnen we zeggen van nou, dit is voor deze leeftijd intensief of niet. Want hoe jonger een kind is, hoe logischer het is dat het gewoon meer zorg nodig heeft. Maar als een kind eenmaal de puberteit bereikt heeft, dan verwacht je normaal gesproken dat ze zich helemaal kunnen redden. Nou, en daar zijn dus echt een puntencriteria voor. Die zijn heel erg vastgesteld. Daar kunnen we ook niet mee spelen. En afhankelijk daarvan wordt er dus door de vragenlijst en het puntencriteria bepaald of iemand intensief zorg, of iemand recht heeft op de uitkering.